Goedenavond, dit is Zeeland Nu van 10 maart. Het nieuws in Zeeland van deze zondag. Bewoners van de buurtschappen De Knol en Wulpenbek bij Terneuzen zijn niet blij met TenneT. De netbeheerder liet in november weten dat er een groot hoogspanningsstation vlak voor hun deur komt. Deze polder hier, deze akker, daar moet het komen te staan. Eigenlijk dit hele gebied eigenlijk. Het hoogspanningsstation maakt deel uit van de zogeheten 380 kV-lijn naar Zeeuws-Vlaanderen. Het wordt 24 voetbalvelden groot. Wij wonen hier, dit is De Knol, dit is de Hoekseweg en dit is Wulpenbek. En je kan wel zien, hier loopt het tot aan het erf van de boerderij die daar ligt. Ja, dat is gigantisch. De omwonenden zijn niet tevreden over de informatievoorziening van TenneT. Die verloopt stroef, vinden ze. Hoe dichtbij komt het? Want u kunt daar wel gewoon blijven wonen, u hoeft niet weg. Daar is niks van bekend. Maar dat is ook nog een kans dat uw huis weg moet, of weet u dat niet? Nee, daar weten we niks van. Er zou een ontmoeting komen van TenneT met de omwonenden, maar die heeft de netbeheerder opgeschort. We hopen natuurlijk dat ze ons ook wat meer informatie willen geven. En waar we eigenlijk het meest op hopen is op een dialoog in plaats van een monoloog. Wel hebben omwonenden vorige maand hun zegje kunnen doen in Provinciale Staten. Ook gaan ze een vereniging oprichten om hun stem krachtiger te laten horen. TenneT laat in een reactie weten omwonenden eind maart te willen uitnodigen voor een gesprek. Vispluis, glas, plastic. Helaas ligt er nog veel afval op het strand, ondanks alle schoonmaakacties. En daarom is de stichting de Noordzee begonnen met een onderzoek. Want waar komt dat afval nou eigenlijk vandaan? 300 vrijwilligers struinen de Noordzeekust af om antwoord te vinden op die vraag. Op het Nollestrand in Vlissingen verzamelen Marielle en Petra afval. Voor het eerst wordt het vuil geregistreerd in een app. Dus dat kunnen sigarettenpeuken zijn, het kan vispluis zijn, je kan eigenlijk van alles tegenkomen. Hele kleine stukjes plastic of grote stukken. Misschien herken je wel een chipszakje of van alles wat hier op het strand kan liggen. En we gaan bijhouden wat we vinden en hoeveel we daarvan vinden. De vrijwilligers nemen het afval mee naar huis en dan begint het categoriseren en tellen. Een beetje huiswerk dus. Maar Petra vindt dat niet erg. Misschien zijn er wel blinde vlekken waar we geen zicht op hebben. Hè? Door zo'n onderzoek te doen komt dat naar boven. Hè? Als hier nu bijvoorbeeld een bepaald soort afval veel ligt, dan kan je daar echt op gaan inzoomen. Hè? En dan zal dat ook wel zijn resultaat hebben, ben ik van overtuigd. Het eerste deel van het onderzoek naar strandafval loopt tot 15 maart. Met de verzamelde data wil de stichting het afvalprobleem bij de bron aanpakken. In oktober vindt er een tweede telling plaats van het strandafval. Dat klinkt toch al best aardig. Zeker als je bedenkt dat deze nieuwe muziektalenten tot voor kort nog nooit een noot hadden gespeeld. Dit weekend hadden ze een groot concert in Oostkapelle. Met allemaal mensen die ook nog nooit een instrument hadden aangeraakt. Ik wilde graag een alt-saxofoon. Een basklarinet. Maar dat gaat ook om een mondtechniek, dus dat moet je ook nog leren. En soms was ik gewoon beu van, er komt geen geluid uit of geen goed geluid. Ik vind gewoon de klank heel erg mooi. U vindt de klank heel erg mooi. Vindt u de klank ook mooi als u erop speelt? Niet altijd, nee. De ene keer lukt dat en de andere keer lukt het voor geen meter. 7 Walcherse muziekverenigingen deden een aantal maanden geleden een oproep voor nieuw muziektalent. En ervaring was absoluut geen vereiste. Het leuke van dit concept is dat je niet eerst allerlei theorieën krijgt, maar dit is je instrument en ga het maar gewoon proberen. 65 mensen deden dat. De nieuwe muzikanten hebben in totaal 10 lessen gehad en worden ondersteund door buddies die al wel ervaren zijn. En ze kunnen inmiddels al een aardig nootje spelen, vinden ze zelf. Ik zit er helemaal in. Dus let op me, straks. Als je hele mooie tonen hoort, dan ben ik dat. En zo klinken die mooie tonen. Het Nieuw Talentorkest Walcheren is zo'n succes dat ze ook na dit concert nog gewoon doorgaan. Vandaag was het een bewolkte dag en af en toe was deze bewolking dik genoeg voor een spat regen. En met 9 tot 10 graden was het ook een stuk frisser dan gisteren. Maar gelukkig was de wind vrij zwak. Vanavond zet het weerbeeld wat we vandaag hadden door. Het blijft bewolkt en lokaal kan er een spat regen vallen. Het koelt maar minimaal af met zo'n 8 graden. Morgen wordt het een regenachtige dag. Er trekt een kern van een lage drukgebied over Nederland
En de daarin gedraaide neerslagzone zorgt de hele dag voor nattigheid. Het wordt wederom 9 tot 10 graden met een matige west- tot noordwestenwind. Dinsdag is het wederom bewolkt, met af en toe regen. Wel een stuk minder neerslag dan morgen en het wordt ook dinsdag 10 graden. Woensdag is het meest droog en de zon zal zich ook af en toe laten zien. Maar donderdag dan wordt het ook qua temperatuur een stuk beter en dan gaan we richting de 14 of misschien wel 15 graden. En het weekend wat daarop volgt lijkt weer wisselvallig te gaan verlopen. En tot zover deze korte Zeeland nu van deze zondag de 10e maart. Meer Zeeuws nieuws en ook een uitgebreider weerbericht vindt u op onze site en op onze app. Nog een hele fijne avond en tot morgen bij Weer een Zeeland Nu.